drukte in Dokkum, want haast 60 Belgen binnen de stad om het verkennen. Dat doen ze met een roemvaart en een staatskuier. De verhaal op het wetter zal vooral gaan over de admiraliteit, de bolwerken, de moon en de tochten, de wandeling in de stad. Door de stad heen die gaat wat meer over de gebouwen en de functies. En wat je het verliezen in Bonifatius bijvoorbeeld. De Belgen bloeien zo'n 4 dagen in Friesland. De hele reis is voor haar een regelen, zodat ze de hele provincie ontdekken kennen zonder zwagen. Een begeleide reis met de bus met een aantal mensen uit Oudenaarde, Vlaamse Ardennen, die echt geïnteresseerd zijn ook eens Friesland te mogen proeven. En dat is echt tot hiertoe gelukt. Er is hier heel veel water, heel veel bruggen. Het was bijzonder interessant om de geschiedenis van Dokkum beter te leren kennen. Dat de toeristen enthousiast wienen, dat was duidelijk doet ze bij de Fortuinfabriek nooit kwamen. En ik zei, waar is Fortuin onbekend om zijn Wilhelmine pepermuntjes? En toen zei een van die vrouwen van, ik ga correct een juster en dwaske Wilhelmine pepermuntjes kocht. Nou, en wat deden ze toen? Toen deelden ze dat uit aan al die oren en zo. Dat was heerlijk. Iedereen hoorde het net, nou ik zei, joh, missen wat. En de grote vraag bloot vanzelfs, is Friesland mooier als België? Ik moet zeggen, het is mooier. Je heeft dat water, dat spreekt mij altijd aan. Het is heel charmant. Maar elk gebied heeft zijn eigenheid. En dat is het boeiende als je op reis gaat.